We starten hier vandaag in Hasselt de bouwwerken voor de Social Tech Hub. Dat is een gebouw waarin dat wij technologie en welzijn gaan proberen te verenigen. Vanuit onderzoek, maar ook vanuit het werkveld en ook met onze studenten. We gaan daar eigenlijk echt een ontmoetingsplaats van maken, maar tegelijk ook een showcase van wat er met technologie kan gebeuren. Er komen bijvoorbeeld VR-studio's, AR-studio's, pop-up ruimtes waar al die technologieën ter beschikking staan, waar ook docenten dan gebruik kunnen van maken, onderzoekers van gebruik kunnen maken om samen een toekomst te creëren voor iedereen. Het is niet de bedoeling om die studenten een technologische opleiding te gaan geven, uiteraard niet. Maar we willen als echte moving minds en er wel toe bewegen om die nieuwe technologieën te omarmen. En om te kijken wat dat die kunnen betekenen, wat dat die zouden kunnen betekenen, hoe dat ze die zouden kunnen vertalen en inzetten in hun praktijk om de kwaliteit van leven, om het welzijn van mensen en veelal zijn het kwetsbare mensen waarmee dat zij werken, om die te gaan verbeteren. Het is een heel belangrijk project voor Limburg. Belangrijk dat we hier mensen opleiden, dat we eigenlijk de kruisbestuiving maken tussen technologie, welzijn, opleiding en op die manier eigenlijk de jeugd, toekomstig talent, klaarstomen voor de arbeidsmarkt. We hebben gemerkt dat wanneer dat de UCLL investeert en wij samenwerken met de UCLL, dat er dan onmiddellijk merkbare resultaten zijn. Dat dit gaat zorgen dat er meer jongeren in Limburg een hogere opleiding gaan krijgen en meer jongeren in Limburg een unieke opleiding zullen volgen.